We gaan vanavond basketballen. En dat is maar goed ook, want het regent dat het zeikt. Maar wij zijn lekker bij een binnensport. Trex Parkstad, die hebben een home in sporthal in de Biezen in Hoensbroek. Vanavond gaan ze het seizoen een beetje afsluiten met een huldiging van de kampioenen. Dus daar gaan we straks eens even naar kijken. Maar eerst gaan we eens even kijken naar de training van de jeugd van dat Trex. En dat wordt behoorlijk gepeest. Justin Pieters is de voorzitter van Trex Parkstad. Justin, we zien hier veel bedrijvigheid, veel jeugd. Ja. Jullie hebben best een flinke vereniging inmiddels weer, hè? Ja, ongeveer 180 leden, nu alles bij elkaar. Dus, en we zijn groeiende, dus basketbal wordt toch steeds populairder bij de kinderen. Ja, ik moet oppassen dat ik niet te veel tegen je opkijk. Dan heb ik straks een stijve nek, maar je bent duidelijk ook met basketbal bezig geweest. Ik heb zelf nooit gebasketbald. Ik heb gevoetbald vroeger. Echt? Ja, echt. Dan won je de kopduels. Ja, dan won ik de kopduels, ja. Ik was nooit een goede voetballer. Nee, mijn zoon die wilde gaan basketballen en ik ben een ouder die echt van de tribune afgeplukt is. Toevallig. Okay. Ja. Nou, jullie zitten hier in de sporthal in Hoensbroek. Mooie accommodatie. De leden komen vanuit de omgeving. Ja, de leden komen hier vanuit de omgeving. Sommigen toch ook wel wat verder. Dus echt wel omstreken. Vanuit Benk komen er ook leden, zeg maar, echt vanuit Roermond, et cetera, om hier te trainen. Okay. Dus dat is een initiatief van de verenigingen hier uit de buurt. Ja, AWACH, dat is een project waar jullie talenten willen stimuleren. Ja, exact. Waar wij talenten stimuleren om op een hoger niveau te basketballen. Ja. Dus, maar dat is dan niet alleen Trex, dat is ook dat geldt voor de hele provincie. Ja, dat geldt voor de hele zuidelijke gedeelte van de provincie. Want kijk, basketbal is natuurlijk een hele bekende sport. Iedereen heeft wel eens gebasketbald. Ja. Maar het is in Nederland natuurlijk niet zo'n grote sport. Hoe zit dat dan in Parkstad? Je merkt wel landelijk dat het niet zo groot is als voetbal. Maar je merkt wel dat het steeds populairder wordt, vooral bij de kinderen. Ik denk ook door TikTok, dat ze veel filmpjes zien en zo. En daardoor wordt het steeds populairder en groeien onze leden sterk. Ja, want jullie hebben veel toeloop van de jeugd, hoor ik. Ook na die corona, toen was er ineens een tsunami. Ja, exact. Het werd steeds drukker, steeds voller. Krijg je dat gehandeld als vereniging met vrijwilligers, met coaches enzovoort? Ja, we krijgen het meestal wel rond, maar het is wel altijd moeilijk om coaches te vinden en vrijwilligers te vinden. Ja. Daar is echt altijd een tekort aan. Het wordt tijd dat deze jeugd opgroeit en zelf ook coaches worden. Ja. Rick Maas hier is ook een basketbalfanaat en daarnaast is hij bestuurslid technische zaken. Dat wil zeggen dat hij ons alles kan vertellen over de sport basketbal. Rick, even in een notendop voor die enkeling die het niet weet. Wat houdt basketbal in? Wat houdt basketbal in? Basketbal is een heel actieve sport. Eigenlijk ook een beetje met interval. Dus dat houdt eigenlijk in dat je rent veel. Maar er zijn ook genoeg momenten tijdens een wedstrijd dat je toch wel stilstaat. En het gaat erom, twee teams moeten zorgen dat de bal door de ring gaat. Je kan erbij dribbelen, de bal passen, je kan van afstand schieten, je kan van dichtbij scoren. Ze hebben eigenlijk twee teams van 5, 4 kwarten speel je. En er wordt altijd gezegd, het is een non-contact sport. Maar dat wil nog wel eens vies meevallen of tegenvallen. Dus maar net hoe je het ziet, het kan hier en daar best wel fysiek aan toe gaan. Maar als je echt goed bezig wil zijn, is het wel echt een sport om je echt goed mee bezig te houden. Ja.
Als we daar die kleine piepeltjes bezig zien. Nou ja, dat worden natuurlijk de grote jongens en meisjes die basketbal willen gaan spelen. Hoe breng je ze dat bij? Op hele jonge leeftijd is het vooral ook belangrijk dat heel veel herhaling wordt gedaan. Dat voor de kids wil dat wel eens saai zijn en steeds keer op keer hetzelfde. Maar op die leeftijd is het belangrijk dat ze heel veel handelingen, dat ze die blijven herhalen. Met ook gewoon motorisch, dat ze er gewend aan raken. Want hier en daar zou je wat bewegingen maken die je vanaf het begin af aan wellicht niet gewend bent. Dus het is belangrijk dat dat gewoon rustig wordt opgebouwd. Ja. Zodat eerst fysiek, motorisch, dat je het helemaal in de gaten hebt voordat je meteen weer heel veel stappen verder gaat. En ook echt gaat kijken naar het technische aspect met betrekking tot het spel zelf. Dus het is vooral veel herhaling om te zorgen dat je ook vooral niet geblesseerd raakt. Want het kan best blessuregevoelig zijn als je het verkeerd doet, de handeling. Dus daar wordt ook door de coaches met name heel veel op gelet dat als je een beweging doet, dat je hem goed blijft uitvoeren. Want als je hem een tijdje niet goed kan uitvoeren, dan kan je op den duur toch wel last ervan krijgen. Zeg, dat oefenen en dat trainen van die jonge gasten, dat doen jullie blijkbaar best goed. Want jullie ze spelen hier bijna allemaal competitie, zeg je. Ja. En niet onverdienstelijk, hè? Nee, helemaal niet. Afgelopen seizoen zijn 2 teams kampioen geworden van ons. Die worden ook dadelijk gehuldigd. Dus dat is altijd mooi. We streven natuurlijk ernaar om elk seizoen de nodige kampioenen te kunnen kronen. Dus het is fijn dat we ook dit seizoen weer 2 kampioenen mogen kronen. Dus, en niet dan ook natuurlijk kijken naar de andere teams. Moet ik zeggen dat meer dan het gros van al onze teams toch wel vrij goed hebben gepresteerd in alle competities. Dus we doen het zeker niet slecht. Oké. En zelf? Speel je zelf nog basketbal? Nee, ik heb gespeeld. Ik doe het zelf niet meer. Ik ben op een moment gestopt vanwege blessures. Ik had op een moment moest ik op tijd stoppen, maar dat heb ik niet gedaan. Ik vond het spelletje zo leuk dat ik door ben gegaan. En ik heb uiteindelijk heb ik de prijs ervoor mogen betalen. Ja. Nou ja, dat is dan jammer, maar je hart blijft verknocht aan het basketbal. Dat zien we hier wel. Hey, heel veel succes ermee en vooral veel plezier. Dankjewel. Elvin is een andere jeugdspeler van Trex. En Elvin, waarom basketbal? Ik heb een keertje iets voor mijn verjaardag gekregen van basketbal. En toen was ik er meteen verliefd op. Ik wilde het ook meteen doen. Ja. Maar ik moest wachten op de vakantie, dus dat duurde nog wel even voordat ik kon beginnen. Ja. En hoe lang doe je het nu? Ik doe nu bijna 2 jaar. Oké. Heb je een bepaalde specialiteit? Niet per se specialiteit, maar ik vind wel dat ik best goed ben in verdedigen. Meer de verdediger? Ja. Oké. Want je bent niet zo groot, nou komt er nog wel wat bij, hè, denk ik. Maar beschouw je dat als een handicap om te basketballen of maakt het niet uit? Het maakt niet zoveel uit. De grote mensen die kunnen goed bij de ring staan. De kleine mensen die kunnen vaak wat beter verdedigen of wat sneller zijn. Dus het maakt niet uit of je groot bent of klein bent. Je kunt altijd op basketbal gaan. Stef hier, die is aan het groeien naar grote hoogte. En dat wordt straks een kampioen basketballer. Dat kan niet anders, Stef. Ja, we hopen het. Hè. We werken ervoor en dan gaan we erover dromen. Ja. Heb je iets speciaals gegeten of krijg je vaak een trapje onder je achterwerk dat je maar een lange basketballer wil worden? Ik eet veel boterhammen eten, goed slapen en altijd veel spinazie eten, wat papa en mama altijd zeggen. Hè. Ja. Heel goed, Stef. Hey, jij bent al bij de wat oudere jeugd, mag ik wel zeggen. Hè? Ja. Jij speelt ook competitie, heb je een bepaalde positie? Hoe gaat dat bij basketbal? Nou ja, ik kan redelijk goed met de bal omgaan, dus ik probeer het spel vaak op te bouwen. Ik kan ook, omdat ik wat langer ben, ook onder de ring spelen. Ik probeer eigenlijk zoveel mogelijk te spelen, divers, zodat ik uiteindelijk de beste speler uit mezelf kan halen. Oké, en dat lukt? Ja, dat lukt zeker. Dat gaat heel erg goed. En je ambitie is om deze sport ook te blijven doen? Zeker. Verder te groeien, noem maar op?
Door mijn hele leven. Ik hou van het spelletje, ik doe dat al sinds ik klein ben en ik hoop dat ik er ooit prof in mag worden. Ja, echt? Ja, zeker. Oké. In Nederland is dat eigenlijk geen optie, of toch wel? Dat kan. Maakt me niet uit op welk niveau, ik doe het met alle liefde. Ja. Nou ja, je popelt om weer terug naar het veld te gaan, want je kunt helemaal niet stilstaan voor het interview. Ja, is ook helemaal niet erg hoor. Maar het tekent je energie. Ik zou zeggen, zet hem op, Stef. Dankjewel. Bedankt voor het interview. Noah, 11 jaar. Hoe kom jij bij dat basketbal terecht? Door mijn oom. Mijn oom die was vroeger ook basketballer en ik zat eerst op voetbal, maar vond het niks echt meer. Dus toen ben ik op basketbal gegaan. Oké, leuk? Ik vind het heel leuk. Ja. Want jullie zijn natuurlijk, je bent bij de jongste groep, zal ik maar zeggen. Dus jullie moeten best ver gooien om dat ding door die korf te krijgen. Jazeker. Ja. En je speelt ook al wedstrijden, hè? Ja. Ja. Hoe vaak? Hoe vaak ongeveer? Ja, elk weekend ongeveer. Ja. Ja. En jullie winnen dan ook wel, hè? Ja, we zijn laatst kampioen geworden. Kampioen! Ja. Je bent grapjes aan het maken. Nee. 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 Nou, wat een kampioen. Hey, nu is het seizoen bijna afgelopen. Ja. Maar basketballen kun je zomers natuurlijk ook op heel veel veldjes waar zo'n ring hangt. Hè? Ja. Ja, dat doe je dan ook. Ja, zeker. In Brunsum ga ik vaker basketballen Oké. met vrienden. Ja. Oké. Nou, heel veel plezier ermee en een fijne zomer. En veel succes met het basketbal. Dankjewel. Dankjewel.